We gaan nu luisteren naar het Divertimento van Mozart. Dit was oorspronkelijk, Divertimento, dat betekent verstrooiing, amusement. Je moet zich voorstellen, die mensen in die tijd, die rijke mensen, hadden niet zoveel om handen. Die werden aan alle kanten verzorgd. Dus die moesten geamuseerd worden, geëntertained zouden we tegenwoordig zeggen. En daar was zo'n stuk dan voor bedoeld. Er zat zo'n trio, het was namelijk een trio van basklarinet, een soort basklarinet, een bassethoorn noemen we dat. Die werd daar ging spelen en die mensen gingen ondertussen wat keuvelen en wat praten, weet ik veel. Dus daar was een stuk voor bedoeld. We gaan er naar luisteren nu. Dan kom ik daar nog terug voor de andere stukken.